Bij de Ljouwter basketbalploeg Aris spelen verschillende Amerikanen. Een van hen is de 22-jarige David Michaels. Als enigste Amerikaan van zijn team had hij de mooie naam om zijn stem uit te brengen. Hij vindt het heel belangrijk. I just think it's good for a lot of us young Americans to vote. We all have a voice that we need to share with our country, and even though we're not at home and it is a little harder to vote, it still is important for me because I think that every vote does count. Derek Strootman is docent aan Stenden in Ljouwert. Hij woont en werkt hier al 20 jaar. Strootman komt oorspronkelijk van Long Island, New York. Hij had correct als David Michaels voor de volle 100% voor Obama kiezen. Ik denk hij heeft het best voor Amerika, voor alle Amerikanen. Dus niet alleen de 1%, maar voor alle Amerikanen. Dus gezondheidszorg. Wat is het beste dan? Ja, gezondheidszorg voor iedereen. Dus ik vind het belangrijk dat iedereen gedekt is voor het gezondheidszorg. Michaels moest een behoorlijke papierwinkel invullen om stemmen te kennen. Dat voelde hem bot al. It was very tough trying to obtain the right documents for me to vote. So the process took a lot longer than I expected to actually get my voting ballot sent to me. So that if I would have known that before, I don't know if I'd have been so willing to put all that work into it, because it definitely took a while to get everything right. Nevens Derek Strootman wordt het spannend. Hij gaat er Joen en vannacht even goed voor zitten. Het wordt heel spannend. Ja, ik denk dat wij tot 3 of 4 uur 's nachts moesten opblijven om te zien wie wint. Close call, close finish. Ja, inderdaad, close call. Ja, je hebt gelijk. Ja. Ik kan het niet voorspellen, ik weet het niet.